Goedemiddag. De gemeente Achtkarspelen betelt haar inwoners €112.000 waarom. Het gaat om mensen die tussen 7 oktober verleden jaar en 9 september dit jaar een ID-kaart aanschaft hebben. De gemeente docht dit na een uitspraak van de Hegerie die had zijn dat de kaart vergees wezen moet. Inwoners van Achtkarspelen die het voor 9 september een kaart aanschaft hebben, worden alle keer persoonlijk benaderen en waarom betellen. We gaan ervan uit dat we een beroep kunnen doen op het Rijk. We vinden dat we in ons recht staan om het ook zo naar de burgers te doen. We zijn niet de enige gemeente. De gemeente Amsterdam bijvoorbeeld gaat ons daarin ook voor. Die vinden dat ook. Sommige gemeenten gaan zelfs nog verder terug. Maar goed, dat is per gemeente verschillend. Intussen had minister Donner de regeling weer stopzet en dus hield ik de restitutie alleen nog voor mensen die de kaart voor 9 september kocht hebben. Alle gemeenten behandelen de vergoeding oors. Bij de meesten moet je zelfs bij de aanschaf van de kaart al bezwier maken om yield weerom te krijgen. Het is het praat van de dag. Het prachtig mooi waar. Na een minnesimmer, maar een protte Rijnwetter jouwt eind september eindelijk het waar dat we de Aroene mannen zo mist hebben. En dat levert mooie plaatsjes op. Ligageer op het strand bij Makkum. De Wateilanden zijn dit weekend zo goed als volboekt. Hier en daar is misschien nog een plakje, maar daar is het ik wel mooi zijn. En dat vernemen ze ik bij Rederij Doeksen. We verwachten dit weekend toch een aardige stijging van de aantallen. Met name op de dagtoerisme loopt het goed. Dus ja, super mooi. Heb je daar noemers van? Hoeveel zult het omheen gaan? Verwachting is rond de 15% meer dan vorig jaar in hetzelfde weekend. Voor schilders komt het mooie waar echt nog wel even goed uit. Ze hebben haast een volslijne simmer binnenwerkje matten. Een protte werk is daar toch lizenbleun. Een padje van kan in deze dagen nog mooi inhellen worden. Om oerlijst toch hoenenstront en hutrieders in de dwarpen in te gaan, had het CDA in Verwedradeel een plan bedacht. Nammen van oertreders kunnen onjoen worden bij het dwarpsbelang of de buurtvereniging. Het liek het op klikken, maar dat is het nevens de betinker net. Het idee is om bij de hele meerskip de oerlijst aan te pakken. Alle jaren stiert hoenenstront af de hutrieden weer in de top 12 van argewaasjes. Sancties voor oertreders binnen er net. Bij een goed gesprek hoopt het CDA eruit te komen. De softe aanpak dus. Ik hoop er wel mooi te bereiken dat dit softe, het sociaal wezen, vroeger hingen we iets van de sociale controle. Daar wil ik graag eerst een ziekje in plaats van het hudde lik op stuk. De menings wordt het plan binnen verdeeld. Gewoon inwoners vielen er wel voor, maar gewoon dwarfsbelangen halen onjoen er net om mee te werken. Het jousterbedrijf Fibermax had een superkabel ontwikkeld. De kan maar liefst 1000 ton aanhingen. En dat stiet gelijk aan het gewicht van 3 jumbojets. De kabel zal gebruikt worden voor grote hijsklussen. Vooral in de offshore-industrie, bij de verankering van boorplatforms. De superkabel is makker van de kunststof aramide. Vooral de testfase was spannend, want de proefkabel bruts 4 keer. Hij moest 980 ton halen en toen hij daar heen ging. Nou, toen ze zijn van gefeliciteerd. Nou, dat was een grote schreeuw. We hadden emotie bij iedereen. Dus dat was wel heel erg bijzonder. Er stond 13 grote kerels met de trend in één. Dus dat was wel wauw. Een grote tropbraak, zeg maar dat maar. Maar stilzitten is er net bij. Van de Moon kwam er uit China een order voor weer een superkabel. En die mat 1650 ton hiezen kennen. De kaartverkoop bij Harkemasse Boys voor de bekerwedstrijd in Heerenveen is juist rustig begonnen. Van de 5000 beschikbare kaarten waren er juist 1200 verkocht. Geen ellenlange regenjuster in de kantine van dit dreamduel op 24 oktober. Maar de meesten die op de eerste dag van de kaartverkeer komen, hebben alweer wel een soort kaarten de man. Er binnen 5000 kaarten beschikbaar van de Harkemasse Boys fans. En er binnen juist 1200 kaarten verkocht. Dat is nog net een kwart. Maar Spinder, voorzitter van de Boys, is tevreden. Het is de eerste keer. Dus wie vergeet je nog wel 400 kaarten, zeg maar. Hè? Ja, uiteindelijk ga je op 5000. Ja, nou ja, ik zeg niet of ze alle keer reizen, maar reizen van product weer. Want er zit geen pet en 20 voor. De bedoeling is dat de hele Zuidtribune van het Abelenster stadion reed-wit kleuren zal. En de teller stiet intussen op haast 2000 verkochte kaarten. De boetenopnames in Friesland voor de nagelnije televisieserie Moordvrouw van RTL Fjouwer binnen zijn goed als kleer. De filmcrew is nu verhuisd naar Hilversum en daar worden scènes opgenomen in het Ljouwerter politiebureau. De politieserie speelt hem al in Friesland en is begin Takomeer te zien. Bekende namen als René Soutendijk en Wendy van Dijk doen mee aan deze productie. Omroep Friesland mocht juist er in Hilversum ook een liedse rol spelen en daar is het Ljouwerter politiebureau nijmaken.
Het gaat inderdaad om een gedetineerde van de penitentiaire inrichting Leeuwarden. Hoe heeft dit kunnen gebeuren? Nou, tijdens een humanitair verlof. We proberen de hele serie Moordvrouw op te nemen in Friesland, omdat Friesland heel erg mooi is. Maar binnen in een gebouw zie je niet in welke provincie je bent. En we draaien hier bijna alleen maar de binnenkant van het gebouw. Het was dan al een besluit. Het wordt weer een mooie naaisimmerjoen, maar de temperatuur zakt uiteindelijk naar zo'n 10 graden bij een heldere lucht. Morgen, ik weer een simmerdag, de temperatuur rint dan op naar rond boven de 20 graden en de zinnen is er weer volop bij. Ik snij, bleef het mooi waar. En dit wie het nijs in het kwart om 6 uur bij we er weer, maar meer en hoe nijs graag ontaast.